Goedemiddag. Mijn naam is Cora Bustra. Ik ben docent aan de Universiteit van Wageningen. En ik ben bezig aan mijn lunchwandeling. Terwijl mijn studenten bezig zijn aan het peer-reviewen van elkaars opdrachten. En ik moet eerlijk zeggen dat ik als docent wisselende ervaringen heb met peer-review. Soms was ik wel wat teleurgesteld over de diepgang die studenten bereiken in een peer-review. En soms leek het ook wel alsof ze zich er een beetje makkelijk van afmaakten. Maar ik heb ook echt andere ervaringen. Op een gegeven moment had ik een groep studenten die echt helemaal losging op dat peer-review. Flink de diepte in. En na afloop vroegen ze mij of hun peer-review niet mee kon tellen als bij het eindcijfer. En dat zette mij aan denken. Want ik was het wel met die studenten eens. Ik kon goed aan het peer-review wat zij aan elkaar gegeven hadden, goed zien wie de stof begreep en wie boven de stof stond. Maar aan de andere kant, wil ik nou echt dat hele peer-review gaan beoordelen? En uiteindelijk heb ik besloten om niet het hele peer-review te gaan beoordelen, maar studenten te vragen hun beste bijdrages aan het peer-review te verzamelen, dat aan mij te geven en dat dan te beoordelen. Nou, en dan kan ik natuurlijk een heleboel vertellen. Waarom heb ik deze keuze gemaakt? En hoe heb ik dat vormgegeven? En welk systeem heb ik daarvoor gebruikt? Voor het verzamelen van de beste bijdragers. En misschien nog wel meer belangrijk. Heeft dit effect gehad? Heeft dit effect gehad op de kwaliteit van de bijdragers? Of op de engagement van de studenten? Werden ze er enthousiaster van? Of misschien juist niet?